is a feest of ietsie. Hi, a feest of ietsie. Ik zeg die is a feest of ietsie. Kijk je meisje, wacht een bikkie. Hi, yo, kijk je, wacht een bikkie. Oh, ik zit takkies, vat mijn hand. Ik vraag Paulo, gaat zij samen? Dat is aan een feest of plan. Zij weet hoe ze zijn aan die brand. Kijk je meisje, gaat zij aan nou samen? Je kan nou net toekskam. Van wie het zei, je kan nou net skam. Kijk je boeta, vat mijn hand. En daarna vat ons jou samen. Zij weet dan oorals waar ons gaan nou zo zijn. Nou net number one, nou ze zoeken nou aan die brand. Kijk je meisje, zij voel me vlam. Kom vat toekan aan mijn hand. Abo, dat is een feest of ietsie. Een feest of ietsie. Ik zit kies een feest of bikkie. Kijk je meisje, wacht een bikkie. Een feest of ietsie. Feest of ietsie. Awena man. Hai. Hai bo. Yo, yeah. Die is een feest of ietsie. Yo, een feest of ietsie. Kijk je, nachtjes van niet die. Hij voet op mijn kop. En net dan bevok. Yo, zij. Voel. Die is een feest of ietsie. Een feest of ietsie. Een feest of ietsie. Yo, tala papas man. Zij. Come on. Zij zoeken naar die kaimano. Zij weet ons die beste spannen. Zij maken cannabis plannen. Die feesten staat oos je pannen. Zij weet ook aan oosjes gano. Zij weet ook aan oosjes gano. Een feest of ietsie als weer uitbuit. Lekker like 10 coaches gaat jou kan weer grijpen. Hai. 10 coaches gaat jou kan weer grijpen. Hai. Wat is die van Peter? 10 coaches gaat je weer rechten. En nou kan weer zitten van zijn fiets en van ons. Ons gaat jou nou op bos. En zij moet op een bos ons. Hi. Yo, maak zij man. Dit zal echt die enige. Relay op mijn bos. Ik maak jou mama doos. Die is een coachie song. Ik moet die uit as om. Kijk je, ik is aan mij toon. Kom hoor gauw net die kom. Ai, zij. Kom hoor gauw net die kom. TK op je post. Ik zei in je zimbini. Ik jak mij red bedini. Naksa soep van Niki. Ko hop net op mijn pipi. Die asa kotsiliki. Ot asa feest of ietsie. En ik zeg van jou koto nou net als DC. Naksa san van Niki. Zij zal op koeko pipi. Ai. Op pipi. Ik zat ze. Dus wat heb je aan? En we uit, zij daar nu om naar boendag rit. Ze doen het aan great. Ze doen het aan great. Wij maken een pijp. Zij maken een pijp. Ons moe wat uit. Die kotjes doen het aan great, yo. Ik als dat gezegd. Toen moe ik het uit. Poppen mijn hand. Die warms gesaan. Ik smaak aan een berry man. Die boeze gaat weer graag man. Wanneer je zijn feest of plan. Hij feest of ietsie. Ons doen dan nou niks van niet die. Yo. Ik doe het aan lekker. Zij weet aan wie als ik. Als ik zie boe op die trekken. Ik hou van brand nieuw treffers. Zij weet aan wie als die beste. Wie is die beste? Ik zeg sexy, zij is die beste. Zij hou van jou lekker. Ja, ons weet aan nou, zij is een winnaar. In team coaches, ons is die beste. Ons is aan die beste. Ik zeg nou, ons is aan die beste. Yo, ik zeg nou, die is een feest of ietsie. Een feest of likkie. Ik zeg meisje, wacht een bikkie. Wacht een bikkie. Ik zeg die is een feest of ietsie. Een feest of litsie. Yo, een feest of likkie.